En hij is nog lang niet van plan afgevallen hoor. En ziet er nog steeds zeer mooi uit. Het kost hem nog steeds geen inspanning. Hij hangt er al een hele tijd. De tijd staat op. Hij staat al op 40 seconden. De handen worden nu gestrekt. Dan gaat hij nog proberen de 40 seconden vast te pakken, maar dat lukt niet. En dus zijn eindtijd wordt 54 seconden en 82 honderdste. Ik moest even denken. 54 seconden en 82 honderdste. En ik vond het ongelooflijk knap. Bevindingen. Hij is glad. Het is een gladde vork. Ja, die stamt uit de ijstijd. Dat klopt. Een gladde vork. Die is nog koud van de winter. Eén poging was dit. Eerste en de tijd die te kloppen is 54 seconden en 82 honderdste. Dus bij het hooivork hangen tijd Nou, kijk daar zegt, dat waren de gebroeders van Maurits.